bekend als Trouwmanneke van Tilburg, mijn vader. We komen allemaal ergens vandaan. Leo werd in 1949 geboren als laatste in de rij van 16 kinderen uit het huwelijk van Joop en Mieke Bosters-Boogaard in Oud-Vossemeer. Zijn laatste dagen in het hospice kreeg en voelde hij de enorme waardering van zijn fans, zoals hij ze steeds Stefans noemde. In de nacht van maandag op dinsdag 7 maart, iets na 1 uur, overleed na een bewogen leven van ruim 67 jaar, verzoend met zijn familie, voorzien van de ziekenzegen. Trots op zijn leven als roodmanneke van Tilburg, gewaardeerd gevoeld door zijn fans, vol vertrouwen in de hereniging met zijn reeds ingegaan vader, moeder, broers en zussen. Berust in zijn ziekte, lijden en dood. En vertrouwend op zijn geloof. Mijn vader, geliefde broer, roodmanneke, Leonardus Marinus, roepnaam Leo, Bosters.